Harry, als hij op de kuit kriegt, is veel lager. Oh, jammer. Harry, op de kuit is veel lager, joh. Jij mag 3 keer, goed? Ja. Oh! Sorry! Zeg maar sorry! Wordt dat niet de bedoeling, of wat? Ja. Hij schreeuwt nou en dan gaan we niet graag. Wie zeg ik moet er staan? Ja, je rijdt ook niet meer. Ik word er nog. Jantje, Hey Harry! Nee, ik ben nog! Nee, maar ik heb niks gedaan! Ja, nee! Jan, nee, Harry, hallo het! Harry, hallo het! Hallo het! Kom maar. Nee, Luc moet door en Sander moet door. Nee, kom maar. Harry, hou het in de gaten. Ja, doe eens in de gaten. Kijk nog verder! Doe dan gelijk, Teef. Doe dan. Kan weg, Teef. Jij zult dit joh, geen penalty. Sander heeft er niet geschoten. Luc, laatste mannen. Volgens mij is het vanaf nu. Nee, Sander. Wat een vogel is dat dan. Kom Sander, vol treffer. Hey. Nou, Harry, dat is meuk, voordat er nou is. Harry, dat is meuk, voordat er nou is. Ik ga het spontaan mee hebben, hè. Nog een keer. Nee, nu gaan we douchen bier drinken.